Friesland had een grut verlet van technisch personeel. Van Jongerijn laat hier een geweldige kans op de arbeidsmarkt. Het Nederlands kampioenschap van zinnenboten in Akrem spelen erop in, maar de Young Solar Challenge. Middelbare squallen kregen de kans om zelfs een zinnenboot te bouwen en zat de jongeren in de kunde te brengen met de wraad van de techniek. Een van deze jonge deelnemers is Reense Altena van Snits. Hij had hem op squallen de oude 6 weken volslijn onderdompelen in de zinnentechniek, om zo zijn eigen zinnenboot te bouwen. Ja, van zinnenergie, ik wist er eigenlijk vrij weinig van. Ik wist natuurlijk wel van dat ze motoren en verwarmings en dat soort dingen op koest laten draaien. Maar ik wist net dat er omvormers en dat soort dingen tussen moesten, omdat de stroom net broekbaar is. Als er net gauw meer investeerd wordt in het technisch onderwijs, zullen er aan te min mensen op de Frieske merk wezen die technisch werkdwang kennen. De komende jaren een hele uitdaging. Maar goed, gelukkig ben er ook grote internationale consortia. Wij hebben contacten met de universiteit in Valencia. We hebben contacten met bedrijven in Duitsland. Dus gelukkig kunnen we het daarmee heel goed redden. Maar dat is natuurlijk volle beter om in eigen jeugd hier een kans te aan. En de komende jaren wordt het best lastig om genoeg mensen te krijgen. En daarom is het zo belangrijk dat we nu al beginnen met de toekomst. Dat hebben we de oude jaren wat minder in. De schatting is dat er dadelijks 20–30% meer technische banen binnen als personeel in Friesland. Bedrijven hoop je met initiatieven als de Young Solar Challenge dat voor te komen. Maar werkt het ook? Ja, ik denk het wel. Want er zijn nou wel mensen die de klas die zeggen van ja, ik wil maar wel bouwen in die boot. En jij is het toch van oh wat leuk. En ik denk dat toch wel mensen jaloers zijn dat wij dit mooi doen. En dat ze volgend jaar zeker zelf bezig willen.